zou ik ook nog er willen op wijzen dat het geen zin heeft voor mensen om een masker te dragen wanneer ze in de straat wandelen. Je kan het virus niet krijgen door gewoon in de straat te wandelen en lucht in te ademen. Dat is onmogelijk. Wat wel belangrijk is, dat we afstand houden van elkaar en heel belangrijk dat we denken aan onze handhygiëne. Het virus wordt voornamelijk overgedragen via de handen. Wanneer we er niet aan denken om onze handen te wassen en masker opzetten of afzetten, verhogen we zelfs het risico om besmet te raken. Dus het is heel belangrijk van regelmatig de handen te wassen met water en zeep. Dat heeft veel meer zin dan het dragen van maskers in de straat. Dank u. If you do not have any respiratory symptoms such as fever, cough, or runny nose, you do not need to wear a medical mask, like this one. Mask alone can give you a false feeling of protection and can even be a source of infection when not used correctly. Masks should only be used by healthcare workers, caretakers, or by people who are sick with symptoms of fever and cough. Dan zeg ik weer bedankt. Ik snap dan niet dat mensen maskers dragen. Ik vraag je af waarom. En dan hoopte dat dat een heel klein percentage van de mensen blijft. Eenmaal als dat boven 20-30% wordt, dan wordt dat echt infectieus. En dan gaan andere mensen zeggen van waarom draag ik geen masker. Zolang je daaronder blijft, dan valt dat mee. Nu, het nuchtere feit is, er zijn er geen. Dus, ja. Om goed te zijn hebben we een paar miljoen maskers nodig. 5 miljoen. Kunnen wij ook besmet raken? Op dit moment is dat nog ver van ons. Ja, dat zit in China en een paar landen daar rond. Dus op dit moment moeten we ons eigenlijk geen zorgen maken. Ja? 2 weken geleden, dat was geen toeval dat ik toen begonnen ben met te zeggen dit is een pandemie, dit is een pandemie, dit is een pandemie, dit is een pandemie. Mondmaskers, hoe zit het daarmee? In de fase van de exit-strategie, dus wanneer de maatregelen gaan één voor één wegvallen, dan gaan we meer tellen op mondmaskers. Ik snap dan niet dat mensen maskers dragen. Ik snap dan niet dat mensen maskers dragen. Dus op het openbaar vervoer, in winkels, dan op plaatsen waar veel volk samenkomt. Ik snap dan niet dat mensen maskers dragen. Ik snap dan niet dat mensen maskers dragen. Schermen mondmaskers eigenlijk tegen het virus, meneer Van Ranst? Ik snap dan niet dat mensen maskers dragen. Wanneer je die correct opzet, dan zal dat wel. Maar het is heel belangrijk om hier te benadrukken dat die mondmaskers die kunnen opgezet worden door patiënten wanneer die hoesten, ja, en in aanwezigheid van anderen, om die druppeltjes tegen te houden. Dat werkt. Daarvoor moeten we dat gebruiken. We zouden dat echt niet graag op de straten zien. Dat werkt ook niet. Dat heeft totaal geen zin om dat daar te dragen. Het is eigenlijk ook weken tegen de Belgische bevolking gezegd, zo'n mondmasker dragen, dat heeft geen enkele zin. Dat is nog altijd zo. We zouden dat echt niet graag op de straten zien. Dat werkt ook niet. Dat heeft totaal geen zin om dat daar te dragen. Op straat daarmee rondlopen? Nee, maar u zei net wel, als je gaat winkelen of bijvoorbeeld... Daar kan ik mij indenken. Nu, pas op, zieke mensen, iedereen moet thuis blijven. Hè. En hebben ze genoeg mondmaskers? Ook niet, absoluut niet. Het gaat over tientallen miljoenen dan, hè? Maar ze gaan dat wel, iedereen gaat geïmproviseerde maskers dat dragen, maar ze gaan dat zeggen. We zouden dat echt niet graag op de straten zien. Dat werkt ook niet. Dat heeft totaal geen zin om dat daar te dragen. Dat is de enige maatregel die ze kunnen nemen. Ze waren te laat met hun maatregelen. Ja? Dan is er natuurlijk daar ook geen vaccin antivirale middelen. En het enige wat men dan kan doen om krachtdadig over te komen, is te zeggen van we gaan allemaal mondmaskers dragen. Die zijn niet heel efficiënt, die hebben grote gaten aan de zijkanten, die passen niet mooi aan op het aangezicht. De meer professionele maskertjes uit harder materiaal, die passen beter op het aangezicht en laten dus minder openingen. We zouden dat echt niet graag op de straten zien. Dat werkt ook niet. Dat heeft totaal geen zin om dat daar te dragen. Nee. Helemaal niet. Helemaal Sinds niet. deze... Nee. Ook niet bij bijeenkomsten dat het toch, ook al kon u altijd de 1,5 meter bewaken, was niet verstandig om even Dat kan niet. een sneltest. Het heeft geen zin om te testen als je geen klachten hebt. Maar ook niet een sneltest. Ik denk dat ik ook met collega's wel spreek dat we ook wel eens voor een talkshow of wat dan ook even getest wordt. Nee, maar de regel is dat de PCR-test heeft geen zin als je geen klachten hebt. To tell you about my experiences being the crisis manager, the flu commissioner for Belgium and highlighting the communication aspects there. And then you have one opportunity to do it right. I mean, day one is so important. In day one, you start your communication with the press, with the people, and you have to do it right. I mean, you have to go for one voice, one message. In Belgium, they chose to appoint a non-politician to do that. I mean, I have no
party affiliations, and that makes things a little bit, at that time at least, a little bit easier, because you're not attacked politically, majority, minority. That doesn't come into play, and that was a huge advantage. The second advantage is that you can play in Brussels the complete naive guy and get a lot more done than you would otherwise be able to do. You have to be omnipresent that first day or the first days, so that you attract the media attention. You make an agreement with them that you will tell them all, and if they call, you will pick up the phone. When you do that, then you can profit from these early days to get complete carpet coverage of the field, and they're not going to search for alternative voices there. And if you do that, that makes things a lot easier. And then you have to say, okay, well, we will have H1N1 deaths. Of course, that would be unavoidable. I used there Sir Donaldson's quote, where he said that in the UK, by the peak of the epidemic, 40 people would die per day at the end of the summer. So 62 at that time million people in UK, 40 deaths a day. I worked it out for Belgium. That would be 7 deaths a day at the peak of the epidemic. I used that in the media. 7 Belgian flu deaths per day at the peak of the epidemic would be realistic. That is true in every year, even interpandemically. That is very, very conservative. However, talking about fatalities is important, because when you say that, people say, wow, what do you mean? People die because of influenza? And that was a necessary step to take. And then, of course, a couple of days later, you had the first H1N1 death in the country, and the scene was set and it was already talked about. And then you had to pick who is going to be vaccinated first. And then, well, women and children first, whatever. I mean, risk groups, they were important. And then I misused the fact that the top football soccer clubs in Belgium inappropriately and against all agreements vaccinated they made their soccer players priority people. So I said I can use that, because if the population really believes that this vaccine is so desirable that even the soccer players would be dishonest to get their vaccine, I said, okay, I can play with that. So I made a big fuss about this. This is Van Ranst is raving mad. But it worked. Of niet. Ik bedoel, dat is niet mijn vakgebied. Ik stel me eerder ethische reflecties bij het feit of dat het vaccinatiebeleid zoals het nu wordt uitgerold wel de juiste is. Alles wordt gepropageerd in de richting van de weg naar de vrijheid. En dan stel ik mij wel vragen, als we weten dat 98% van de populatie onder de 60 nauwelijks geen of matige symptomen ontwikkelt bij contact. Dat is een absolute meerderheid van de mensen gaat geen last hebben als ze dit virus tegen. Dus ze hoeven eigenlijk niet gevaccineerd te worden? Vaccin op zich beschermt de persoon zelf. Maar is op dit moment nog altijd geen garantie, denk ik. En ik heb dat toch nergens kunnen terugvinden, dat je het ook niet kan doorgeven aan een ander. Dus eigenlijk het verhaal van we beschermen anderen en de solidariteit gaat niet op, want daar is ten eerste geen bewijs voor. We zien dat bij andere vaccins ook niet. Ik bedoel, bij influenza is het ook nog altijd mogelijk dat je iemand anders besmet. Een vaccin gaat u ook nooit totaal beschermen. Zal u altijd maar... Alleen in het beste geval heb je geen ziekte. Maar in het slechtste geval ga je misschien nog wat symptomen hebben. En we weten ook dat mensen die symptomatisch zijn, de ziekte kunnen doorgeven. Mensen die asymptomatisch zijn, gaan dus die COVID hebben, maar die geen Dus als je dat allemaal op de keper beschouwt, de jonge, gezonde, actieve bevolking onder de 60... wordt nu eigenlijk aangepraat om zich te laten vaccineren, terwijl als ze in contact komen met het virus, nauwelijks symptomen zullen ontwikkelen, niet echt baat zullen hebben of geen meerwaarde zullen vinden in dat vaccin. Integendeel, want dat blijkt ook uit studies. Professor Jeroen van der Hilst van de U Hasselt immunoloog haalt dat ook aan. Een natuurlijke infectie is beter dan een gevaccineerd Is dat zo, professor Van Damme? Wel, ik moet toch een aantal zaken daar serieus rechtzetten. Ik weet dat Jeroen ook zijn visie aan het herzien is. Waarom? We hebben een aantal infecties die geen levenslange immuniteit geven. Kinkhoest is daar het klassieke voorbeeld van. Tetanus ook, difterie ook. Dus dat wil zeggen, we moeten daar blijven tegen vaccineren om een achtergrondimmuniteit te gaan veroorzaken. COVID-19 behoort eigenlijk ook tot die groep. Dus we weten dat dat virus tast eigenlijk een stukje van onze lymfeknopen aan en daardoor maak je geen goede immuniteit. Dus na een aantal maanden kan je terugvatbaar worden. Soms na 8 maanden, soms na 10 maanden. Maar we zien dat dat het snelste is maar na dat 3 is maanden. natuurlijk met griep ook. Hè. Je kan
Als je pech hebt, Ja, elk maar jaar dit op is, de griep oplopen. dat is hetzelfde virus. Dus je kan 3 maanden later terug hetzelfde virus oplopen en eigenlijk schiet niets over Maar van veel de jonge vorige mensen laten zich immuniteit. niet vaccineren tegen. Daar stel ik mij dan ook vragen bij, professor. Want op een gegeven moment, hoe ga je vaccinatiepaspoort, festivals, geef maar een voorbeeld. Hoe ga je dat in godsnaam controleren? Bij sommige mensen blijkt eigenlijk, zie je in studies, termijnen, serologisch onderzoek, 3 maanden, na 3 maanden dat antistoffen beginnen af te nemen, vaak tussen de 6 en de 8 maanden volledig verdwenen zijn. Dan is de vraag, hoe ga je dat controleren? Jij gaat naar een festival, U bent 3 maanden geleden Dus het is gevaccineerd. niet lang geldig, dat. Dus bij jou kan het misschien al dalen. We hebben het hier over 2 dus, hè? verschillende zaken. De ziekte is van korte duur. Ja, de ik ben immuniteit akkoord. die je opwekt via een vaccin gaat je lymfeknopen niet aantasten. Dat is heel belangrijk. En u zegt dan, men heeft niet kunnen bewijzen dat het ook niet beschermt naar transmissie. Ondertussen is dat bewijs er wel. Dus men moet toch heel oppassen dat Dan wil ik het is dat niet toch eens omdat graag de zien. evidentie er niet is, dat het daarom niet zo is. We hebben altijd gezegd, we hebben een paar weken nodig om dat aan te tonen. De eerste resultaten zijn nu duidelijk in Israël aangetoond. 12 dagen na uw vaccinatie ben je niet meer besmet. Mevrouw Dat is toch wel een heel de Smet, zijn dat geen argumenten voor vertrouwen in de vaccin? hebt, dat je ook minder gemakkelijk anderen gaat besmetten. Want daar is toch ook al wat bewijs over, hebben we ook uit Israël gehoord, toch? Hè? Maar dat is ook nog, daar beschikken we ook nog over onvoldoende data van hoe goed gaat de bescherming ook zijn tegen besmettelijkheid. Daar zal zeker een bescherming zijn, maar hoe Kunnen we sterk dat procentueel al uitdrukken? Heeft u daar al enig idee van? Die data ontbreken echt nog. Dat kan je op dit moment niet zeggen. We weten dat bijvoorbeeld AstraZeneca hebben studies gedaan, ik denk dat dat in Engeland was, dat ze zagen dat het aantal mensen die nog positief testen na 2 keer gevaccineerd te zijn, zonder symptomen dan, dat gehalveerd was. Dat wil zeggen, minder kans om besmettelijk te zijn, maar toch nog altijd 50% van de mensen die nog een positieve test aflegden. In vergelijking met niet-gevaccineerden. Dus die kans... virale lading nog hebben dan... Men kan nog altijd wel het virus dragen. Het zal waarschijnlijk korter zijn. Men zal minder besmettelijk zijn. Maar wat de impact daarvan is op de verspreiding van het virus, daar moeten we nog een beetje wachten op meer data. Ja. Mevrouw Raskin, gaat u... Gezien, stel dat je die argumentatie gebruikt en je gaat het nu versoepelen, nu al bijvoorbeeld in maart, en je krijgt dan opnieuw die 3e golf, gaat dan de terugslag voor mentaal welzijn en dergelijke, gaat het niet veel zwaarder zijn dan dat we nu nog een maand doorbijten? Dat wou ik eerst uitleggen. Het is geen 1 maand doorbijten. Ik heb het hier gehoord, u heeft tot juni gezegd. En dan binnenkort ik heb gezegd is het 1 maart, 1 april, 1 mei. Juni is het verhaal van waarschijnlijk de massavaccinatie. Maar nu hebben we het over de epidemiologie. En dan kan je inderdaad zeggen van kijk, moeten we tot 1 mei, moeten we tot 1 april, moeten we tot 1 maart? Jullie moeten daar de consequenties van zien als je inderdaad die beslissing neemt en ook daarvoor opkomen en die verantwoordelijkheid dragen. Zo simpel is het. Dat kunnen wij bespreken met de experten. Ik hoor dat de chronologie heel belangrijk is, maar wat wij zeggen is, er moet ook meer coherentie komen in de regels. We weten dat buitenactiviteiten minder gevaarlijk zijn. Sport, buiten of jeugdactiviteiten, dat moeten wij toch aanvaarden. Terrassen, dat is een mogelijkheid voor later die wij moeten bekijken. Een sociale bubbel. Want dat is concreet wat u nu zegt. Hè? Dus terrassen voor de horeca, dat mag... Wat willen we voor vrijdag? Het reisverbod, dat mag niet verder gaan. Vrij verkeer van personen. De Europese Commissie heeft op onze vingers geklopt. Wij zijn, denk ik, het enige land in Europa dat zo'n beperking... En we zijn ook de enige die het zo goed doen op dit ogenblik, denk ik. Er zijn 5 landen die op hun vingers getikt zijn en eigenlijk zijn er 5 landen die het relatief goed doen. Maar dat is een evenwicht. Ja, inderdaad, beperking van fundamentele vrijheden, inderdaad. En u moet constant een evenwicht vinden tussen gezondheid,
economie, mentaal welzijn. En ik hoor wat u zegt en dat is een standpunt van een viroloog of een vaccinoloog. En dat is zeer respectabel. Maar als politica moeten er ook andere aspecten... Voor mij komt het, ik zie een wetenschapper en ik zie een politica. Heeft u het idee dat zij andere belangen dienen dan jullie? Ja, natuurlijk. En dat is maar logisch. Ik denk dat ook. Een viroloog die wil 0 COVID-gevallen. En die heeft gelijk. Dat is respectabel. Dat is zijn invalshoek. En dat is helemaal oké. En gelukkig, we hebben ze nodig. Maar een politica of een politicus, die kijkt ook naar andere aspecten. Naar de faillissementen, naar de economie, naar het mentaal welzijn, naar de depressies, naar wat de mensen zeggen. De mensen zeggen dat ze die regel van de bubbel vandaag niet meer respecteren. Dus heeft het nog zin om een regel vast te houden met sancties, hè? Met zeer strenge boetes. Hè? U heeft dat misschien gezien. Hè? Het kan tot 4.000 euro gaan. Als de mensen dat niet respecteren... We zijn nog steeds in een rechtsstaat. Dus als u regels invoert, moet u ervoor zorgen dat die gerespecteerd zijn en dat de straf ook proportioneel blijft. Zijn het ook niet... Gewoon, mevrouw Bertrand, hele moeilijke tijden voor een liberaal. In die zin, want als ik jullie persbericht lees, daar staat ook in de liberale filosofie is de enige politieke filosofie die heeft gewerkt. En inperkingen van die vrijheid kunnen we niet aanvaarden. Ik denk integendeel dat het zeer mooie tijden zijn voor liberalen. Want ik hoor veel mensen die nadenken over dat evenwicht tussen beperkingen aan de vrijheden en ook wat is in de rechtsstaat, wat is arbitrair, wat is niet arbitrair. Ik denk dat het een heel mooie tijd is voor die debatten, want u kunt zeer snel, en we zullen het over hebben met meneer, een democratie is nooit verworven. Je moet dat nooit vergeten. En als wij zien dat de dingen beslist worden, de beslissingen genomen worden zonder parlementair debat, zonder debat, dan denk ik dat wij nog heel mooie tijden hebben voor de liberalen. En ik zal ervoor vechten in ieder geval dat alle beperkingen van vrijheden proportioneel en strikt noodzakelijk blijven. Want anders zegt u, komt er misschien extremisme van. Is dat wat u zegt? Ik zeg... Ik zie wat er in andere landen gebeurd is en hoe dat de democratie aangevallen wordt overal ter wereld met populisme die aan het stijgen is. Dat zijn zeer gevaarlijke tijden en dat kan heel snel gebeuren, inderdaad. En het gebeurt zonder dat u het ziet komen. U moet de boeken lezen van The Failure of Democracies, al die boeken dat u zeker heel goed kent. Dat gebeurt zonder dat u het ziet komen, omdat men denkt dat het verworven is. Maar als u peilingen doet bij de jongeren, zijn ze minder gehecht aan democratie dan 20 jaar geleden. En ja, dat maakt mij bezorgd, want democratie heeft een waarde. Een rechtsstaat, dat heeft een waarde. Ik heb enorm veel respect voor wat u doet, meneer, en voor de virologen en de vaccinologen. Maar ik denk ook dat er andere waarden en andere elementen komen in het debat. En als ik het aantal zelfmoorden zie verdubbelen in Brussel... Dat is op dit moment nog niet duidelijk. Hè? Daar zijn geen cijfers van. En u weet waarom, meneer Scholz? Dat er geen cijfers zijn. Omdat men daar niet over mag spreken. Men mag daar niet over spreken omdat de verenigingen dat ook vragen. En ik doe wat ik eigenlijk niet mag doen, omdat ik denk dat dat heel belangrijk is over zelfmoord spreken. Men mag daar niet over spreken. Waarom? Omdat u anders ideeën geeft aan de mensen. Nee, men mag daar wel over spreken, maar die cijfers die zijn op dit moment nog niet beschikbaar. Maar u moet dan met de diensten psychiatrie spreken. En er waren veel artikelen de laatste tijden, ook op de UZ Brussel. Het gaat niet alleen over zelfmoord, het gaat over anorexia bij de jongeren. En die mensen worden niet opgenomen in de ziekenhuizen. Hè. Ik ken gevallen van jonge dames, jonge vrouwen die 40 kilo nog wegen en die niet worden opgenomen in de ziekenhuizen omdat er een overbelasting is. Vandaag is er geen overbelasting in intensieve zorgen. Ik zeg niet dat dat niet kan veranderen. We moeten voorzichtig blijven. Maar psychiatrie en pedopsychiatrie, daar zijn er ellende wachtlijsten. En dat vind ik zeer erg. Doom and gloom. We talk of possibly a third wave. We talk of the need of this Indian variant being more transmissible and therefore needing to get more people jabbed. Does that justify delaying exit from lockdown? It's absolutely justified. We've got to take the risk very, very seriously. It's a deadly virus. Viruses are such clever organisms.
they can change much more rapidly than we can change the defenses against them. And they're not like bacteria where we've got antibiotics that will work. The antiviral drugs are few and far between and not always that effective. So, yeah, we've got to take the risk very seriously. Well, I mean, I think we've been taking the risk pretty seriously for the last year and a bit, have we not? The reality is we do have vaccines. The reality is that the vast majority of people who've not been jabbed are at exceedingly low risk of getting seriously ill or dying of this disease, that we have improved treatment as well. How much risk are we willing to take? Because we know that thousands of people die of flu every winter, and we don't lock down the country. We don't stop people meeting, people particularly who are at low risk. Why is it absolutely justified? I think the justification is because it is so infectious, and you can have it for several days before you know you've got it. So you're moving around, you're spreading it to other people, and the elderly are still very vulnerable. Even we've got like virtually 99% double jabbed in some communities. The trouble is there are still some anti-vaxxers around, aren't there? So there are a number of people who are not getting it and whose kids are not getting it, which is absolutely awful. Well, it's absolutely terrible if people aren't taking the medical advice to take it, but I'm not entirely sure why millions and millions of people should have their freedoms curtailed because some people, when offered a vaccine, choose not to take it. Not really my problem. No, there's no answer to that, is it? There is an answer to that. Why is it if someone has been given the advice, and if someone, okay, I can understand if you've got communities where people are less trusting of the health service or authorities, and other people have gone in, and their church leaders or imams or whatever have gone in, and they're trying to persuade people to have the vaccine. If they choose not to have it, we keep the rest of the country on ice for the rest of time because some people refuse to have the vaccine? That's not right. What is there is an answer to that, Richard, and what is it? What is the answer to that? The answer to the anti-vaxxers is to make them have it. But this is a free country. Make them have it. And you can't do that, can you? So if you're not going to force people to have them, which, by the way, we should not be forcing anyone to have medical treatment, that would be unethical. So at what point, if they're not going to take the vaccine, how long do you think the rest of us should have our lives curtailed because some people still continue to want to have their lives at risk? Oh, dear me, that's unanswerable. No, Richard Taylor, it's not unanswerable. Well, okay, I think the lockdown should continue indefinitely until we've got rid of this wretched bug, yes. I wish I had something that could beep out the words I'm saying in my head right now to you. So until we wipe out COVID for good, until every single person is vaccinated, and by the way, even if everyone is vaccinated, there'll still be people who die of COVID. As you know, it's not 100%. Yeah. Same with any vaccine. Yeah. You think we should be locked down for good? Richard, may I ask, do you just not have many friends and not live a very interesting life? Is that why you're not that bothered about having your life curtailed? Oh, dear. No, we're talking in theory, aren't we? No. We're bloody not talking in theory. We're talking about people's lives. We've only got one life on this planet. I'm an atheist. I don't think there's anything waiting for me in the afterlife. This is it. This is all we've got. And I want to live my life, and millions of other people want to live their lives. Children want to be at school. They don't want to wear masks on public transport. They want to go on holiday. They want to meet people. They want to have parties and weddings and enjoy their lives and go to the pub and just live a normal life. And you think it's all a theory. This is the issue. There are an awful lot of people like you who think that we should have a zero-risk life. The rest of us are realistic and accept that there are risks in life. But we're being held back by people like you. How about you stay at home for the rest of your life, you wear a mask sitting on your own in your car if you want to, and the rest of us get on with normal life? Would that be okay? I don't know why you find it funny. I don't think this is funny. I don't think taking people's freedoms is funny. No, it isn't funny. It's extremely serious. But you think it's okay? I think we've got to live with a lockdown for a certain period, and nobody yet can say what that period is. When does it end? What's the point for you at which it ends? As a doctor and as a former MP, when does it end?
we don't know that because viruses are so incredibly clever. They can leap ahead of our defences and they can fight back. So we stay in lockdown forever then, basically? We stay in lockdown until we know that it is no longer spreading and that it's not going round the rest of the world. It's a terrible, terrible... That's forever. No, Richard, that's forever. That is forever. Oh, dear. Well, sadly, it can't be forever, but that's the idea. Sadly, it can't be forever. It's sad that we can't remain in lockdown forever. No, it is sad that this wretched bug cannot be controlled. But it can. We've got the vaccine. We've got dozens of, half a dozen vaccines that work. If everybody would take the vaccine, but the trouble is we've got these people who are against the vaccine and who are going to get the disease and go on spreading it. Well, so what if the rest of us are protected? That's their lookout. Okay, it's their lookout. Well, it is, isn't it? That's their choice. In the same way that you can say, "Oh, I would never go skiing. That looks far too dangerous," and someone will say, "Well, I'm willing to take that risk. Yes, I may, even with a helmet, I may fall over and kill myself, but I'll take that risk." We allow people to take risks in their lives, don't we? The sadness is that they're probably putting the rest of their family at risk, who don't have that same opinion. Well, then, but not if they've been double jabbed. We saw the stats. Only 3 of the people who've been hospitalised from COVID with the Indian strain, this terribly new dangerous strain, have had 2 jabs. Yeah, but the anti-vaxxers won't allow their family to be vaxxed, presumably. But you're making a lot of assumptions. The take-up of the vaccine has been off the scale in this country, way higher than any other country in Europe, way higher than America. Yeah. So why is it? Because it's a higher level of vaccine take-up than the government and the medics had ever predicted. So why is it still not high enough? It's never going to be enough, is it, Richard? It's every time you laugh, there are people right now who luckily are not on microphone or on camera who are probably not listening anymore because they've thrown their radios at the wall. How dare you find this funny? I find it extraordinary. My producer's butcher, I wanted to hear what you had to say. You've been representing, issues on the NHS. I am so terrified that people like you are saying that we should stay in lockdown forever. I don't know how to get out of the position I've got myself into now. You're a trained medic. You were elected member of Parliament. You sat on the Health Committee in the House of Commons. Yeah. And you think that we should basically be in a version of lockdown. You probably think we should be in more lockdown than we are now, right? You want pubs closed again, right? Is my guess? No, I'm very, very lucky in that I have got I'm being extremely selfish because I've got a self-contained life at the moment. So how lovely. How lovely for you. So you haven't got a business about to go under. You don't have to worry about kids not going to school. And this is it. Do you not think there are millions of people like you sitting at home in your nice middle-class existence, no worries about your business, kids doing fine, even if they were at home, well, they had Zoom lessons, they were okay. And you don't worry about wearing a mask because you only wear it for about 20 minutes in the supermarket every day. And you're sitting there saying, oh yeah, the rest of the country should stay on lockdown because a few people haven't been vaxxed and therefore we're not 100% safe, which we'd never be even if everyone was vaxxed. Do you not think that is actually an extraordinarily selfish and small-minded view? I'm very sorry to admit it. Yes, I do think it's selfish and I apologise. I'm just glad you're not making policy, but I fear there are far too many people with your attitude who are making policy. Richard, I'm flabbergasted. I have to leave it there, but I'm absolutely flabbergasted that we are up against this. This is what we're up against. Dr. Richard Taylor, former independent MP.